Zo, Mosman. Dus jij hebt het lef om bij mij in te breken, hè? Maar het vuur van Skeletor doodt het leven. En zo zal ik jou nu de hel geven. Mosman, zo is het nou in de hel. Wat? Hoe durf je te vluchten? Ach, spring maar in het water. Mosman, je bent erbij. Mosman, je vraagt je misschien af wat ik met je ga doen. Ik ga je uit elkaar trekken met mijn speciale machine. Oh nee, niet weer. Mijn pezen zijn nog niet aan elkaar vastgegroeid. Daar ga je dan, mannetje. Zit je nou te klagen, mannetje? Er ligt anders een hele mooie basketbalcarrière voor jou in het verschiet. Ah, mijn arm! En mijn been! Ik wil je opeten. Maar daar heb ik poep voor nodig. En die poep, die kan ik zelf niet produceren, vanwege dat verband. Dus moet ik naar de stad, om even een stoma te kopen. Geen enkele stoma's zijn allemaal uitverkocht. Hey, een ton. Het zou daarin zitten. Wat is dit? Laat ik er maar aan gaan lurken. Volgens mij is er iets met mijn gezicht aan de hand. Ik kan het mis hebben. Maar volgens mij was het zo net toch anders. Nou ja, dan eet ik Mosman maar zonder lekker romig sausje op. Haha. Laat ik maar naar binnen gaan. Oh nee, ik hoor Skeletor. Skeletor, je ziet er bespottelijk uit, mannetje. Hoe durf je? Hey, pas op, idioot. Daar liggen mijnen. Hey, ja, sorry, ik heb mijn hoofd er niet bij. En als de rookwolken eindelijk zijn opgetrokken, liggen alle ledematen door elkaar. Skeletor, we liggen uit elkaar. Wat doen we? Mosman, laten we één worden. Daar ben ik voor.
En als de zon dan is opgekomen, staat Skellamon, oftewel Mostor, tussen de vleesresten. Vele jaren later zullen wetenschappers zich nog steeds het hoofd breken over dit merkwaardige schepsel.